Welkom allemaal bij deze Engelenboodschap voor vrijdag 3 november 2023. We gaan weer kijken wat er tevoorschijn mag komen. Ik heb de kaarten voorgeschud. Neem datgene mee wat resoneert en laat de rest los. En voor vrijdag hebben wij de Coyote, kaart nummer 9. Vertrouw op goddelijke omwegen is de boodschap. En ik ga die er voor jullie bij nemen. Vertrouw op goddelijke omwegen. Heb je het gevoel dat je nu op een vreemde omweg wordt geleid in je leven? Lijkt het alsof de volgende juiste actie of optimale keuze, de beste situatie of die schitterende relatie onverwacht veranderen in het tegenovergestelde? Of gewoon verdwijnen in het niets, alsof je voor de gek werd gehouden? De sluwe kracht van de coyote brengt je in situaties waarin je lessen leert, die je al lang was vergeten. Misschien moet je eerst een gevoel van falen meemaken voordat je succes ervaart. Misschien heb je het nodig om eerst teleurstelling te ervaren voordat je de vreugde, liefde en voorspoed kunt waarderen die eraan komt voor je. Misschien ben je weer in dat oude patroon vervallen, waarvan je was vergeten dat het niet in overeenstemming was met het leven dat je wilde creëren. Je wordt eraan herinnerd dat dankbaarheid en niet zelfingenomenheid je waakzaam zal houden. Wees je dus bewust van alles wat er tot je beschikking staat. Deze kaart geeft aan dat je moet lachen om de onverwachte wendingen. Wees nederig en dankbaar, terwijl je loslaat waar je op hoopte. Zelfs als je plotseling ontdekt dat je op een andere weg zit en je je afvraagt wanneer je weer op het juiste spoor komt om te kunnen creëren waar je naar verlangt, bedenk dan dat Spirit een plan heeft en het beste voor je wil. Vertrouw nu op de goddelijke orde. De Spirit van de Coyote komt goddelijke hulp brengen. Wat er ook verkeerd lijkt te gaan, de dingen zijn precies zoals ze zijn bedoeld. Soms is een doel zo verleidelijk en aantrekkelijk dat je jezelf verliest in het najagen ervan. Je gaat je fixeren op het verkrijgen van de prijs, of het nu een gelegenheid is die je altijd al wilde, een relatie met die ene persoon, of de belofte van die belangrijke doorbraak. De Spirit van de Coyote waarschuwt je voor die sluwe energie, die nu zo verleidelijk is. En ik zag net de duivel tijdens het voorschudden naar voren schudden. Dus dat is inderdaad de energie. Sluwe energie die verleidelijk is. Laat je niet voor de gek houden, want het zal je niets anders dan teleurstelling en onnodig hartzeer brengen. Spirit wil het beste voor je. Dus weet dat, wanneer je plannen op een kop komen te staan, de boodschap van de coyote je beschermt en zegent. Dus het kan zo zijn dat je dat gevoel hebt, morgen, vrijdag, dat ineens ja, alles op de kop staat en het gevoel hebben, de dingen gaan niet zoals ik gepland heb, zoals ik voor ogen heb. Maar weet dan inderdaad, alles gaat zoals het hoort te gaan. Luister naar de vriendelijke waarschuwing van deze kaart en neem de wereld niet al te serieus. Of raak niet al te gehecht aan de vorm en timing van je verlangens. Er komt iets beters. Als je je lessen leert en je hart verlicht, zal het niet lang duren voordat je ziet dat, hoe kronkelig het pad misschien ook was, je steeds op de juiste weg was. Een hele mooie boodschap. En ik heb de engelennummers voorgeschud. En de laatste keer kwam ook deze kaart onder op het dek terecht. Kaart nummer 88. Dus ja, voor een groter collectief kan dit een nummer zijn wat je steeds herhaaldelijk zult zien. En dit kan nummerplaten zijn, dit kan in een boek zijn, dit kan op televisie zijn, dit kan op een bord zijn wat voorbij komt langs de weg. You are on the cusp of a prosperous and abundant spiritual life. Dus je staat aan de vooravond als het ware van een voorspoedig, een rijk spiritueel leven. You will find numerous opportunities for success and achievement. Dus je zult meerdere kansen, mogelijkheden ervaren voor succes en datgene wat je wil bereiken. All of which bring financial and material abundance into your life. En al deze kansen zullen financiële en materiële rijkdom in je leven brengen. En de boodschap op deze kaart, de affirmatie die je voor jezelf kunt opzeggen is: ik ben rijk. En rijk heeft natuurlijk niet alleen te maken met geld. Het heeft te maken met alles om je heen. Je geliefde, alles wat je hebt, alles wat je al hebt bereikt. Alles waar je dankbaar voor mag zijn. I am wealthy. Dus ben dankbaar. En dat was ook een boodschap van die kaart van de coyote. Wat mogen we nog meer ontvangen? Engelen.
Wat is het engelennummer wat we mogen ontvangen? 222. Trust that the seeds of your thoughts are growing as you are nourishing them with words, feelings and action. Dus vertrouw erop dat de zaden van je gedachten groeien, zich ontwikkelen als jij deze koestert met woorden, gevoelens en actie. En de boodschap is, I am balanced. Dus ik ben in balans. Ik ben in balans. We mogen nog meer ontvangen, universum. Welk engelennummer? Voor vrijdag 3 november 2023. Vrijdag 3 november. Wat is het engelennummer? Kaart nummer 29. You are highly intuitive and creative. Dus je bent heel erg intuïtief en creatief. Your mind thinks in pictures and you seem to draw information and ideas from out of the sky. Je gedachten... Je denkt in afbeeldingen, in plaatjes, in een beeld wat je voor je hebt. En het lijkt alsof je informatie, je ideeën uit de lucht haalt. A powerful drive to know the oneness of all things. Een hele krachtige drive die je hebt om het één in alle dingen te zien. Het geheel van alle dingen te zien. Ja, een bepaald helikopterview heeft dit mee te maken. I am insightful is de boodschap. Ik, ja, heb inzicht. Of je, ja, je ziet het grote plaatje. Nog één boodschap, nog één kaart. Nog één engelennummer voor vrijdag 3 november universum. Dus 88, 222 en 29 kunnen nummers zijn die jullie herhaaldelijk zullen zien. We hebben 12-12. Stay focused on your best possible future and remain optimistic throughout the entire journey. Dus blijf gefocust om de best mogelijke toekomst voor jezelf. En blijf positief door, ja, als je deze reis bewandelt. Your angels are right behind you as you turn your dreams into reality. Dus je engelen zijn, ja, vlak achter je als je je dromen realiteit maakt. En de boodschap is, I am focused. Ik ben gefocust. En dan hebben we kaart nummer 5, die er ook uit wil komen. Flexibility is your fort. When life throws you a curveball, you can easily adapt to new circumstances and find excitement in the unexpected change. Dus flexibiliteit is jouw kracht. Wanneer het leven komt met omwegen, want we hebben hier die goddelijke omwegen, dan ben jij iemand die zich makkelijk kan aanpassen aan de nieuwe omstandigheden. En ja, een soort van opwinding, motivatie kan vinden in deze onverwachte verandering. Be brave and bold in your endeavors. Dus ja, ben dapper en ben assertief. En de boodschap is, I am adaptable. Dus ik kan me aanpassen. Ik ben flexibel ook wel. En dan hebben we onder op het dek de kaart nummer 0. There is no beginning and no end. Er is geen begin en geen eind. All is infinite. Alles is oneindig. It is time to develop your spiritual side. Het is tijd om je spirituele kant te ontwikkelen. You are gaining new sight and understanding of both godly and earthly things. Dus je zult een nieuw inzicht krijgen en een nieuw bewustwording als het gaat om zowel het goddelijke als het aardse. En de boodschap is, I am limitless. Dus ik ben, ja, oneindig, ik ben limietloos, als het ware. Nou, hele mooie boodschappen. 88-222-29-12-12-5 en kaart nummer 0. En van de tarot hebben we hier de pentakels 9. Een hele mooie, ja, ook een energie van rijkdom, van voorspoed. Genieten van de vruchten die je zult ontvangen met je harde werk. Jezelf iets leuks kopen. Tijd, het kan iets leuks doen voor jezelf. Jezelf koesteren, jezelf een massage cadeau geven of iets heel moois wat je al heel lang hebt willen hebben. En wat je nu eindelijk voor jezelf kunt kopen. Dit is iemand die gefocust is op zijn carrière, gefocust is op zichzelf, succesvol is, onafhankelijk,
Ja, iemand die voor zichzelf stabiliteit weet te creëren. En dit kan ook iemand zijn die zelfstandig is, zelfstandig ondernemer. En single energie. En het ligt onder op het dek. Universum, wat mogen we ontvangen voor vrijdag 3 november? Wat is de boodschap voor vrijdag 3 november, Universum? Wat is de boodschap voor vrijdag 3 november? Wat mogen wij ontvangen? Ja, dank u wel. De geliefden. Dus een bepaalde connectie die je hebt kan heel belangrijk zijn aankomende vrijdag. Ware liefde. Dit is ook soulmate, twin flame energie. Dit kan ook staan voor hele intieme vriendschappen die je hebt. En keuzes. Vroeger heette deze kaarten keuze. En het kan ook zo zijn als je je de afgelopen periode wat minder goed hebt gevoeld. Dit is echt een herstel met de geliefde kaart. Je weer lekkerder in je vel voelen. Weer op de betere hand zijn, mocht je een griep hebben gehad of noem maar op. Met de geliefde kaart wil je beter voelen. Deze kaart die sprong er ook uit. En dit is de schildknaap van staven. Goed nieuws. Wat er binnenkomt of iets wat je aangeboden wordt. Nieuwe kansen, nieuwe mogelijkheden met de schildknaap van staven. En dit kan ook je eigen gevoel zijn van ergens mee willen beginnen of iets. Ja, de motivatie hebben om iets af te maken waar je aan bent begonnen. Het niet opgeven. Het kan zijn dat doordat je je minder goed hebt gevoeld, dat er vertraging is opgetreden in een bepaald project waar je mee bezig bent. Of een bepaalde hobby die je doet, waar je geen tijd meer voor hebt gehad. En dat je dit aankomende vrijdag weer op gaat pakken. Nieuwe kansen, nieuwe mogelijkheden en hele creatieve ideeën. Dingen doen waar je hart ligt, waar je passie ligt. En afmaken waar je aan bent begonnen. Maar dit is een energie van enthousiasme, optimisme en ook voor sommigen van jullie wat ongeduldige energie. Universum, wat mogen we nog meer ontvangen? Voor vrijdag 3 november. Vrijdag 3 november, Universum. Oeh, de keizer. En dit is weer zo'n energie van iemand die zelfstandig kan zijn. Dus voor sommigen heeft het te maken met een eigen bedrijf wat je hebt. Iets wat je aangeboden wordt, communicatie die er komt en een keuze die er gemaakt gaat worden. De keizer is iemand die de leiding, de controle neemt. Iemand die heel logisch denkt, heel goed is in de organisatie van dingen. En het kan ook te maken hebben met keuzes die je gaat maken als het gaat om het organiseren. En het kan. Ja, dat kan zijn het organiseren van je dagelijkse leven, je dagelijkse routine. De leiding nemen in een situatie of een leiderschapsrol accepteren. Dus er kan voor sommigen van jullie ook berichtgeving komen over een baan. Goed nieuws als je hebt gesolliciteerd op een leidinggevende functie of een hogere functie. Dan zie ik inderdaad goed nieuws binnenkomen. En het kan zijn van iemand die een bedrijf heeft of iemand die een leiderschapsrol heeft. Dit is ook een soort van baas, de keizer. Structuur en discipline. Maar dat kan dus ook met je eigen structuur en discipline te maken hebben. Voor sommigen van jullie is het handig om een bepaald rooster voor jezelf te maken, dit op te hangen en op die manier structuur brengen in je leven. We hebben hier de krachtkaart. En het kan ook zijn de balans tussen werk en privé, waar je structuur in gaat aanbrengen. We hebben de krachtkaart. Wauw, leeuwenergie. Dus we hebben drie grote arcana-kaarten: de geliefde, de keizer en de kracht. Tweeling, ram en leeuwenergie heel sterk. Dus dit kun je. Je kunt een plaatsing hebben. Je kunt als sterrenbeeld een van deze sterrenbeelden hebben. Of te maken hebben met een persoon in je omgeving. Maar dit staat voor persoonlijke kracht, assertiviteit in combinatie met vriendelijkheid, met deze krachtenergie. Compassie met anderen, vergeving kunnen schenken aan anderen, maar ook de realisatie dat je sterker bent als dat je zelf wist. In je kracht staan, weer in je kracht komen. En zoals ik zei, voor sommigen heb je je niet zo lekker gevoeld en dan komt er nu een periode aan dat je je inderdaad weer beter voelt, motivatie hebt, geïnspireerd bent om nieuwe dingen te doen of dingen op te pakken. Onder op het dek de kelken 8. Ja, en dit staat voor veranderingen. Het gevoel hebben, het is nu nodig om iets te veranderen. En voor sommigen van jullie kan het zijn dat je je emotioneel van een situatie gaat terugtrekken of van een persoon.
Maar dit is iemand die wandelt naar de kelken 9. En de kelken 9 staat voor die dankbaarheid, het geluk. Dus het kan ook zijn niet meer focussen op wat er allemaal gebeurd is. Situaties die heel veel kracht van je gekost hebben. Je kunt door situaties zijn gegaan die kracht hebben gekost. Die je vermoeid hebben. Of ja, zelfs stress kan leiden tot allerlei ziektes, tot allerlei symptomen. En dit is iets waar je van terug gaat trekken. Meer in die energie van dankbaarheid zitten. Meer motivatie, meer creatieve energie. Weer de schildknaap van staven hieronder. Een nieuw start maken, een nieuw begin. En iets, inderdaad, iets uit het verleden wat achtergelaten wordt. Ook een stukje zelfverzekerdheid, die controle nemen. Je beter voelen over jezelf. Waar ligt je de kracht? En met de keizer, ja, dat is degene die boven de vier koningen staat, de keizer. Dit is iemand met heel veel ervaring. In tegenstelling tot die schildknaap van staven. Dit is iemand die pas begint. Dit kan ook staan voor jongere personen, maar dit is iemand die pas begint. Kinderen kunnen een belangrijke rol spelen in de keuzes die je maakt met de geliefde kaart en de schildknaap. De keizer is iemand die zijn verantwoordelijkheden neemt. Het is ook een vaderfiguur. Dus je kunt een vaderfiguur zijn. Ook al ben je moeder, kun je ook een vaderfiguur zijn. Of een belangrijke rol spelen binnen het gezin. Of degene zijn die de touwtjes in handen heeft. Degene die er alleen voor staat. Waarom ligt hier de krachtkaart voor aankomende vrijdag? De krachtkaart. En vertrouw op goddelijke omwegen. Ja, ik heb het gevoel dat jullie de dingen anders gaan zien. De situaties die je mee hebt gemaakt, die je uitgeput hebben, die je heel veel kracht hebben gekost, ga je op een andere manier zien. Je gaat op een andere manier verder en je nou een positief gevoel hebben. Optimisme zie ik voor jullie. Waar ligt hier de krachtkaart? De krachtkaart. En je mag trots zijn op jezelf, hoor ik. We hebben de sterkaart. Ja, dat heeft te maken met hoopvol zijn. Healing. Balans brengen. Maar inderdaad, de dingen zien er mooier uit. Je wordt, de weg wordt je geleid richting je bestemming. Dit is een wensvervulling. En voor sommigen heeft het letterlijk te maken met iets op werkgebied. Een bepaald doel. Of privé. Iets wat je voor jezelf voor ogen had. Een bepaalde wens waar je naartoe werkt. Of een doel waar je naartoe werkt. Wat je heel veel kracht heeft gekost. En nu, dat kan zelfs in het extreme zijn gegaan. Om zoveel tijd, energie ergens in te stoppen. En dan zie ik je inderdaad daarvan afstappen op de een of andere manier. Waar ligt hier de krachtkaart? Of in ieder geval, zorg dat er meer balans komt, meer structuur. Waarom ligt hier de kracht? Ja, de ridder van staven. Boogschutterenergie. En dan hebben we leeuwenergie met de staven 6. Dus heel veel vurige energie. We hebben ook waterman met de sterkaart. Maar dit is iemand die een overwinning wil behalen. Succes wil behalen. Erkenning wil krijgen. Iemand die een moeilijke periode overwint. En weer on top is, weer klaar is om verder te gaan, om succesvol, iemand die succesvol is. Je gedrevenheid, je passie, motivatie en dit is ook iemand die zelfverzekerd is en vanuit gaat, de dingen gaan goed, spontaan ergens in stappen. Je laten leiden door je passie, door je gedrevenheid en we zien wel wat er op het pad komt. Als er omwegen komen, dan pakken we die op dat moment aan. Dat is echt een karaktereigenschap van deze ridder van staven. Niet bang zijn om actie te ondernemen. En de moed hebben, de durf hebben. De krachtkaart is ook een kaart van moed, durf. Waarom ligt hier de schildknaap? Waarom ligt hier de schildknaap van staven? Koningin van Pentakels. Ja, praktische keuzes maken.
Iemand die heel zorgzaam is, koesterend. Iemand die alles mooier kan maken. Heel praktisch volwassen keuzes maken. Ze zorgt goed voor alles om haar heen. Haar huis, haar gezin. Zorgt voor financiële stabiliteit. Maar is heel erg geaard. Met beide benen op de grond. Waarom ligt hier de schildknaap van staven? En dan hebben we een zwaarde 10. Ja, en na een einde met deze zwaarde 10. Wat voor sommigen van jullie al heeft plaatsgevonden. Voor anderen is het iets waar je op dit moment doorheen gaat. Iets wat je afsluit. Een pijnlijke periode. Een pijnlijke situatie. Maar hierna... Ja, ik heb het gevoel dat je je kracht op de een of andere manier hebt hervonden. En alle verantwoordelijkheden die je droeg, ja, die kunnen ervoor hebben gezorgd dat je uitgeput bent. Je lichamelijk niet lekker voelt. En het heeft te maken met de zorg, de verantwoordelijkheden die je... Alle ballen die je in de lucht houdt. En de dingen zien er dus, ja... De toekomst ziet er mooi uit met die sterkaart. Een hele mooie spirituele kaart. Universum, waarom ligt hier... De geliefden. De geliefden. Oeh, en weer die keizer. Er kan ook iemand in je leven komen. Een soort van, iemand met een belangrijke baan. Een vaderfiguur. Iemand die wellicht wat ouder is. Maar iemand die echt de leiding, de controle neemt. Een hele vurige, temperamentvolle energie. Iemand die... ervoor zorgt dat je voor een keuze komt te staan. Dat kan dus iemand zijn die op een romantisch gebied in je geïnteresseerd is. Het kan iemand zijn die werkt in een functie waarbij er uniform gedragen wordt. Of voor autoriteiten. Iemand die ook wat autoritair kan zijn. Maar het kan ook een iemand zijn die een bedrijf heeft. Iemand die je ziet, je talent ziet, je kwaliteiten ziet. En je iets aanbiedt. Waarom ligt hier die geliefde kaart? En de keuze is aan jou. Waarom ligt hier de geliefde kaart? Als dit het geval is, dan wordt je iets aangeboden. Dan zie ik wel dat dit iets is wat, waar je... Waar je hart sneller van gaat kloppen. En het kan iets zijn wat onverwachts snel binnenkomt. Waarom ligt hier de geliefde kaart? Waarom ligt hier de geliefde kaart? Waarom ligt hier de geliefde kaart? De koningin van zwaarden, tweeling weegschaal waterman. We hebben dus twee koninginnen. Koningin van Pentakels, de koningin van Zwaarden. Ik heb het gevoel dat het beide jullie energie kan zijn. We hebben de Pentakels 3. En we hebben de kelken 9. Weer die kaart van dankbaar zijn, wensvervulling. Dit kan te maken hebben met werksituaties. We hebben die koningin van Zwaarden. Kan iemand zijn die heel erg gefocust is op zijn carrière. De koningin van Pentakels op financiële stabiliteit... Alles wat fysiek zekerheid, veiligheid biedt. Er is misschien iemand die iets aanbiedt op werkgebied, een samenwerking, Pentakels 3. Of iemand die wil werken aan een relatie met de Pentakels 3. Iemand die je ziet als iemand om iets mee op te bouwen. Maar daar heeft een einde plaatsgevonden. Waarom ligt hier de zwaarde 10? De zwaarde 10. Waarom ligt hier de zwaarde 10? Waarom ligt hier de zwaarde 10? En het kan ook voor een kleine groep van jullie nieuws zijn over een relatie die je hebt gehad. Dat kan iemand zijn waar je kinderen mee hebt. Iemand die verder gaat. Iemand die een keuze heeft gemaakt in liefde. Iets wat helder wordt. Iets... een keuze die er gemaakt is, waar je in eerste instantie echt een gevoel van hebt van verraad, bedrogen te zijn. De zwaarde 10, iemand heeft je
benadeeld in een situatie. Want als waarde 10 is teleurstelling, bepaalde levels. Maar met die kaarten coyote heb ik het gevoel dat dit gebeurt omdat het voorbestemd is. Dus als je communicatie krijgt over iemand waar je een relatie mee hebt gehad of nog een bepaalde band hebt. En het kan zijn door kinderen, iemand die een keuze heeft gemaakt, iemand die wellicht, is er een ander in beeld voor deze persoon. Dan is dit omdat je uiteindelijk er iets beters wacht. Met de sterkaart, de staven 6, een overwinning, maar wel op de krachtkaart. En op de geliefde hebben we hier die keizer. We hebben de hoge priester. En we hebben de magier. Het kan te maken hebben met een huwelijk. Maar het heeft ook te maken met je bestemming en die spirituele ontwikkeling. Spirituele lessen met de hoge priester. Contracten, dus een werkcontract kan je geboden worden. Iemand ziet je talent, ziet je skills. Je kunt iets gaan doen wat te maken heeft met communicatie. Datgene wat je aangeboden wordt. Maar ik zie een werkcontract voor sommigen van jullie. Een partnerschap met iemand. Een samenwerking. Iets nieuws creëren. Een eigen bedrijf, een eigen onderneming. Maar wel in samenwerking met een andere persoon. Waarom ligt hier de keizer? Volgen van je intuïtie. Waarom ligt hier de keizer? Waarom ligt hier de keizer, universum? Wie is die keizer? Schildknaap van zwaarden. Schildknaap van zwaarden, weer een boodschapper. Iemand die komt met communicatie. Kan iemand zijn die nogal kritisch, nog sceptisch is. Dit kan jouw energie zijn. Je hebt misschien meer informatie, meer informatie nodig ergens over. Let op details. Maar dit kan ook te maken hebben met je eigen drive om structuur te creëren. Die controle terug te nemen na iets moeilijks te hebben meegemaakt. Na door een moeilijke periode zijn gaan. Dit afsluiten weer. Ja, de controle terugnemen, de leiding nemen. Alles heel gestructureerd doen. Werken aan jezelf verbeteren met de pentakels 3. Niet bang zijn om fouten te maken. Van fouten leer je. Maar iets opbouwen. Dit is echt een energie van bouwen. En het heeft te maken met je eigen basis, je zekerheid, je stabiliteit. Je dagelijkse leven, routine, structuur aanbrengen. Waarom ligt hier de keizer? En inderdaad ook heel goed kijken naar welke middelen heb ik tot mijn beschikking. En er kan iemand in je omgeving zijn die je wellicht ook helpt hierbij. Adviezen geeft. We hebben die keizer en we hebben ook de hoge priester. Dit kan een soort van coach zijn. Waarom ligt hier de keizer? De staven 7. Staan voor waar je in gelooft. Maar ook iemand die mogelijkheden ziet met je. Iemand die ziet, jij bent anders. Je bent degene die daar als het ware uitspringt. Degene die de skills heeft om datgene te doen wat waarnaar gezocht wordt. Dus positief nieuws. Omtrent werk. Waarom ligt hier de staven 7?
Waarom ligt hier de staven 7? Dat kan ook een houding zijn van het gevoel hebben in een hoek gedreven te worden. Jezelf te moeten verdedigen. Wat defensief zijn, we hebben hier een koning van zwaarden. Dus we hebben een koningin en een koning van zwaarden. Het kan iemand zijn waar je een connectie mee hebt. Een soulmate energie. Iemand die, waar op dit moment weinig of geen communicatie mee is. Waarom ligt hier de staven 7? Staven 7. Koning van zwaarden en de zwaarden 8. Energie van in het hoofd zitten. Heel rationeel. Zwaarde 8, een energie van negatief denken, angsten. Het gevoel hebben vast te zitten. Communicatie die daar binnenkomt. Ja, in eerste instantie, zoals ik zei, voor sommigen van jullie kan er wat kritiek geuit worden. Je kunt het gevoel hebben je ergens niet van te kunnen losmaken of ergens in de situatie op de een of andere manier vast te zitten en gevangen te zitten. En dit kan het gevoel zijn wat overheerst op het moment dat er communicatie komt. Maar uiteindelijk is dit iets wat je juist bevrijdt, bevrijdend zal werken. Iets wat je juist leidt op het pad wat voor jou voorbestemd is. Waarom ligt hier die sterkaart? En het kan dus te maken hebben met iets wat er binnenkomt. Extern, communicatie. Iets wat je aangeboden wordt. Maar het kan ook te maken hebben met je eigen acties. Waarom ligt hier de ster? Waarom ligt hier de sterkaart? De hoge priesteres, wauw. Hele spirituele energie met de sterkaart en de hoge priesteres. Vissen energie. Vertrouwen op je gevoel, op je intuïtie. De antwoorden al weten eigenlijk. Want, dit is iemand die, zij weet aan de hand van haar gevoel, haar intuïtie, haar onderbewustzijn. Staven 3. Wauw. Plannen maken voor de lange termijn. Maar ook geduld hebben met de staven 3. Geduldig zijn wanneer je wacht tot datgene waar je van droomt. Tot datgene waar je, wat je graag zou willen, ook werkelijkheid wordt. Dus het heeft te maken met een bepaalde visie die je hebt voor de lange termijn, voor de toekomst. Iets waar je aan werkt, waar je echt motivatie voor krijgt. En er is iets wat je achterlaat met die zwaarde 10. De dingen zien er weer goed uit. Je hebt weer een goed gevoel. Je hebt ideeën, je hebt inspiratie, je hebt weer een goed gevoel. Optimisme. En inderdaad, als je die ommekeer maakt, dan zal dat succes ook komen. Dat hebben we hier. I am wealthy, I am balanced, I am insightful, I am focused and I am adaptable. En de eerste kaart die eruit kwam en ook weer onder op het dek ligt nu, waar we dan de reading mee afsluiten, is weer die schildknaap van staven. En de kelken 8. En voor sommigen van jullie heeft het te maken met je emotioneel terugtrekken van een relatie waarin je te maken hebt gehad met oneerlijkheid of een werksituatie. Grote teleurstellingen, afwijzingen. Of oneerlijkheid, geheimen. Vuurteken heb je wellicht mee te maken. Maar we hebben ook die duivelenergie, steenbok.
Dus dat is de energie die naar voren komt van vrijdag. En als het resoneert, dan geef mijn video een like, abonneer je op mijn kanaal. Laat een reactie achter, inderdaad, als je zoiets meemaakt. En ik wens jullie een hele mooie dag toe en tot morgen weer. Dag!